rechtvaardigen voor de Heer. Daar moet de rechtvaardigen meer gaan staan op het woord van de Heer. En gaan belijden het woord. En gaan het woord nemen. En gaan geloven. God, u bent met me. Al de dagen van mijn leven. Tot aan de voleinding der wereld. En ze gaan je herinneren aan je verleden. Terwijl ze loop door. En kijk niet om. Kijk niet terug wat gebeurd is. Loop vooruit. Mevrouw Lot, denk aan mevrouw van Lot. Loop door. Kijk niet om. Wat in je leven ook gebeurd mag zijn, wat er ook gebeurd mag zijn, loop door. Kijk niet om. Kijk naar wat de Heer voor je heeft. Welke prachtige dingen Hij voor je heeft. Kijk aan je toekomst met de Heer. En dat was het wat de Heer zegt aan zijn kinderen. Denk aan mevrouw Lot. Dus mensen, laat je niet leiden door mensen, wat mensen van je denken. Laat je leiden wat God van je denkt. Amen. Ik wil vandaag praten over denk aan de vrouw van Lot. Denk, begin te denken. Begin te denken. Kijk, iedere man denkt aan een vrouw. Iedere vrouw denkt aan een vrouw of een man. Maar de Heer zegt in Lucas 17, vers 32... Lucas 17, vers 32. Denk aan de vrouw van Lot, aan mevrouw Lot. Die dame, haar naam staat niet vermeld, maar ze was getrouwd met meneer Lot. En de Heer vond het goed om ons op te wijzen dat we aan haar moeten denken. Lucas 17, vers 32. Ja. En daar staat, is een korte tekst. En daarvoor praat ik vandaag. En die korte tekst is, denk aan de vrouw van Lot. Maar ga even terug. Vers 29. Vers 29. Maar op die dag, ja, waarop Lot uit Sodom ging, regende het vuur en zwavel van de hemel. En verdelgde hen allen die daar in Sodom waren. Op dezelfde wijze zal het gaan op de dag waarop de Zoon des Mensen geopenbaard wordt. Geopenbaard wordt wil zeggen wederkomt. Wie op die dag, op het dag zal zijn, terwijl zijn huiszaad in het huis is, gaat niet naar beneden om het te halen. Dus als je op het dak bent, heb je dure kettingen en toestanden en heel veel geld en kostbaarheden. Een Chanel-tas, een Louis Vuitton-tas. Ga niet naar beneden om het te halen. Ja.
En wie op het veld is, evenzo. Hij keerde niet terug. Denk aan de vrouw van Lot. En dan komt het tweede deel van deze tekst. Context, tweede deel. Ieder die zijn leven zal trachten te behouden, zal het verliezen. Maar ieder die het verliezen zal, die zal het vernieuwen. Dank u, Jezus. Ik ga zo lezen over mevrouw Lot. Wat in Genesis over haar geschreven staat. Maar deze woorden komen uit de mond van de Heiland. En u weet, alle woorden die uit de mond van de Heer komen zijn zwaarwegend. En die moeten wij serieus nemen. Soms bekrachtigt de Heer die woorden. Hij heeft een paar keer gebruikt. Dan zegt hij, voorwaar, ik zeg u. Dan bekrachtigt hij het bijzondere. Maar ook zonder bekrachtiging zijn de woorden van de Heiland heel zwaar. En we worden aangespoord om die woorden vast te houden en gehoorzaam te zijn aan die woorden. Maar de grootste strijd waarin mensen tegenwoordig verkeren is ongehoorzaamheid. Mensen willen doen wat zij goed vinden, wat zij denken dat beter is. Maar zijn ongehoorzaam, vooral ongehoorzaam aan de dingen van de Heer. Voor ik ga lezen over deze vrouw, 2 dingen. Die zwaar wegen bij deze woorden van de Heiland. Ten eerste, het gaat over als de Zoon van God geopenbaard gaat worden. Het gaat over de eindtijd. Het gaat over de opname op het dak, in het veld, over de opname. Het gaat over Sodom en Gomorra. En dat is de tijd waarin mevrouw Lot woonde. Wij wonen in Amsterdam. En ik mag met gerust hart zeggen, ongerust hart zeggen, een zwaar hart zeggen. Amsterdam is erger dan Sodom en Gomorra. En deze woorden spreken over die dag. Wanneer Christus geopenbaard gaat worden. En ieder wordt dus opgeroepen om in die periode waarin we nu leven te denken aan de vrouw van Lot. In 1 oogopzicht. Meteen als je dat denkt, ik denk aan mevrouw Lot. Dat wil ik alvast bij u brengen. Dan moet u denken aan de komst van Jezus. Dat is eerstens. Zodra je hoort dat woord van de Heiland. Denk aan mevrouw Lot. Ja? We allemaal denken aan iets anders. Aan andere zaken. En, we denken aan onze eigen problemen. Als we in de kerk komen, ik heb een probleem, ik ga naar de kerk. We denken aan onze ziekten en onze noden. Weer anderen denken aan hun geld. En vooral deze tijd aan hun financiële problemen. Een paar denken aan hun teleurstellingen en hun afwijzingen. Ja? Soms praat je met gelovigen en zeg ik ben afgewezen, ik ben teleurgesteld. Daaraan denken ze. Anderen denken aan hun gemeente. Zijn vol van hun gemeente. Zijn vol van hun kerk. Zijn vol van hun bediening. Ze willen graag iets doen in de kerk. En sommigen zijn zo vol dat zij zich noemen profeten en apostelen en pastor en noem maar op. Maar de Heer zegt, los van al deze dingen waaraan wij denken,
Denk aan mevrouw Lot. En het eerste wat naar binnen komt is, Christus komt terug. Amen. En ten tweede, voor ik ga lezen, dat gaat over, als je denkt aan mevrouw Lot, dat staat er, dan moet je denken aan jouw toewijding aan God. Die tekst heb ik gelezen. Ieder die zijn leven zal trachten behouden, die zal het verliezen. Maar ieder die zijn leven verliezen zal, die zal het vernieuwen. Je geeft je over aan Christus. Denk aan mevrouw Lot. Dus 2 dingen waarin je denken moet. Als je denkt aan mevrouw Lot, ten eerste aan de openbaring van Jezus Christus. Er is er heel veel over gepraat, gelovigen, heel veel. En ten tweede, denk aan je toewijding. Je overgave aan Christus. Geen overgave aan de kerk. Dat is mooi. Maar als je denkt aan mevrouw Lot, dan denk je aan je persoonlijke overgave. Er staat een ieder die zijn leven, een ieder, dat is persoonlijk. Dat kan de kerk niet voor jou doen. Dat kunnen jouw vrienden in de kerk niet voor je doen. Dat kunnen de pastors, ouderlingen niet voor je doen. Toewijding aan God moet je zelf doen. Amen, gelovigen. Denk aan mevrouw Lot. En kijk, deze zegt, denk aan mevrouw Lot. Hier is hij niet persoonlijk. Denkt is iedereen, de hele gemeenschap, de gemeente, moet denken aan mevrouw Lot. Hij niet zegt denk, hij zegt denkt, met een T erbij. Hij wil iedereen erbij betrekken. Om zich voor te bereiden. Om Jezus te ontmoeten als hij terugkomt. En er wordt een vergelijking gemaakt met Sodom en Gomorra. Maar dat is weer een andere tijd. Eerst gaan we lezen uit het woord. Uit Genesis. Genesis 13. Eerste boek van de Bijbel. Eerste Mozes, zeggen de Duitsers. Eerste Mozes. Genesis 13. Vers 1. En Abraham trok uit Egypte naar het zuiderland. Hij en zijn vrouw, Sarah, en al wat hij bezat, heeft alles meegenomen. Al zijn dure spullen heeft hij meegenomen. En Lot met hem. Hij nam alles mee, zijn vrouw, zijn familie, alles mee. Had geen kinderen toen. En Lot nam hij ook mee. Abraham was nu zeer rijk. Rijkdom is geen verkeerde ding. God wil hebben dat het goed gaat met zijn kinderen. Abraham was nu zeer rijk. Aan vee, aan zilver, aan goud had Abraham. En hij ging van de ene pleisterplaats naar de andere. Uit het zuiderland tot bij Bethel. De plaats waar zijn team in het eerst gestaan had. Tussen Bethel en Ai. En Ai van geschiedenis. Komt later voor in de Bijbel weer. Naar de plaats van het altaar. Zie je, hij had een altaar. Hij had een gebedsrelatie. Hij had een relatie met God. En die hij daar vroeger gemaakt had. En Abraham riep daar de naam des Heren aan. En ook Lot, die met Abraham medeging,
had schapen, ook Lot had schapen en runderen en tenten. Maar het land liet niet toe dat zij tezamen bleven wonen. Want hun haven was talrijk, zodat zij niet tezamen konden wonen. Daardoor ontstond er twist tussen de herders van Abrahams vee, en de herders van Lots vee. Er kwam een ruzie tussen twee familieleden. En dat lijkt in deze tijd heel veel voor te komen. De Kanaanieten nu en de Perizzieten woonden toen in het land. Dus zei Abraham tot Lot: laat toch geen twist zijn tussen mij en u en tussen mijn herders en uw herders, want wij zijn mannenbroeders. Ligt het gehele land niet voor u open? Scheid u toch van mij af. Het zij naar links, dan ga ik rechts. Het zij naar rechts, dan ga ik links. Toen sloeg Lot zijn ogen op en zag dat gehele streek van Jordaan was rijk aan water. Voordat de Heere Sodom en Gomorra verwoest had, was zij tot Zoar, toe de hof des Heeren, als het land Egypte. Dat gebied was prachtig. Dus koos Lot voor zich de gehele streek van de Jordaan en Lot brak op naar het oosten. Abraham was geroepen. Abraham moest gaan. Hij nam Lot mee. Maar toen het kwam op al die pracht en praal, heeft Lot gezegd: ik ga eerst kiezen. Toen koos hij eerst. Abraham dacht: nospang, God is met me. Wat overblijft, hij gaat me nog meer zegenen. Amen. Even zien. Abraham bleef wonen in het land Kanaan. En Lot vestigde zich in de steden van de streek en sloeg zijn tenten op tot bij Sodom. Hij woonde nog niet in Sodom. Hij sloeg zijn tenten op bij Sodom. Maar gaandeweg trok hij dieper in. De mannen van Sodom nu waren zeer slecht. Zeer slecht. En zondig tegenover de Heere. Prijs God. Dat wil ik bijlezen. Voor ik verder ga. Dat u een beeld hebt in welke periode, welke tijd een Lot leefde. Hoe het was gesteld in die omgeving. En nu een paar dingen. Om concreet te zijn. Wat deed mevrouw Lot verkeerd? Ze moest het land verlaten. Als je verder leest. Engelen hebben hen gedwongen om het land te verlaten. Engelen. Want ze wilden niet weg. Ze was zo verpand aan al die rijkdom, al die mooie dingen. Dat ze dacht: ik ga niet weg. Ik wil blijven hier. Zoveel mooi, een prachtige woning, al die andere zaken. Dus toen die engelen zeiden: mevrouw, vlucht, want God gaat die stad verwoesten. Dacht mevrouw Lot: ik ga niet weg. Dacht meneer Lot: ik ga ook niet weg. Maar engelen forceerden ze om weg te gaan. Want de Bijbel zegt, ze waren rechtvaardig. Lot was een rechtvaardige man. En God zei: ik ga niets doen. Zolang jullie hier zijn, kan ik die stad niet verwoesten. En dat weet ik. En de dingen die om ons heen gebeurden, moesten al lang vreselijke dingen in Amsterdam gebeurd zijn. Maar wij zijn hier. Wij zijn in de stad. Als hij maar 10 rechtvaardigen bad Abraham: het gaat niet gebeuren. En God zei aan Lot: ik kan niets doen in deze stad. Ik kan niets doen. Ik kan die stad niet verwoesten. Zolang jullie hier zijn. Want je bent rechtvaardig. Er is kracht bij rechtvaardigen voor de Heer. Daar moet de rechtvaardige meer gaan staan op het woord van de Heer. En gaan belijden het woord. En gaan het woord nemen. En gaan geloven: God, u bent met me. Al de dagen van mijn leven tot aan de voleinding der wereld.
En engelen hebben hen moesten dwingen om weg te gaan. Ze waren zo verknocht aan al die mooie dingen. Het is raar, hè? Maar toen ik dit aan het voorbereiden was 2 weken geleden, toen dacht ik, gaat me ook een keer overkomen dat ik weg moet. Dan moet ik al die mooie dingen, souvenirtjes enzovoort, moet ik laten. Ik vond het heel erg. Ik denk, Heere, dat is erg. En wat het ergste vond, Evelien, ik heb heel veel schoenen. Ik keek naar mijn schoenen. Ik denk, moet ik al deze schoenen achterlaten? Ik heb daar de mooiste vandaag aangetrokken. Oké? Heer, ik ga me haasten. Ik ga elke dag andere schoenen aantrekken, waardoor ik al die schoenen kan aantrekken. Dus ik begrijp mevrouw Lot, hoe zij zich voelde. Dat ze weg moest trekken uit het land. Ze had zoveel dingen verzameld, zoveel dingen gekocht, dure dingen gekocht en noem maar, zoveel geld dat de bank zei, meneer, u moet uw geld splitsen, want het is te veel. Niet ik hoor, oké? Ik moest ze betalen soms, oké? En dat die vrouw had moeite om weg te gaan. Maar die engelen waren resoluut. Ga weg, want ik wil die stad verwoesten. Ja. Maar mevrouw Lot, loop door. Doorlopen. Kijk niet om. Het was een opdracht van de Heer. Kijk niet om. En dat is het probleem. Ook vandaag. We zijn verknocht aan het leuke verleden. We zijn verknocht ook aan het negatieve verleden. Want we denken er steeds weer aan. En als we aan denken, heb je altijd een broeder of een zuster die je gaat herinneren aan je verleden. Er zijn altijd broers en zusters die parttime in dienst van Satan zijn. En ze gaan je herinneren aan je verleden. Terwijl ik zeg, loop door en kijk niet om. Kijk niet terug wat gebeurd is. Loop vooruit. Mevrouw Lot, denk aan mevrouw van Lot. Loop door, kijk niet om. Wat in je leven ook gebeurd mag zijn, wat er ook gebeurd mag zijn, loop door, kijk niet om. Kijk naar wat de Heer voor je heeft. Welke prachtige dingen Hij voor je heeft. Kijk aan je toekomst met de Heer. En dat was het wat de Heer zegt aan zijn kinderen. Denk aan mevrouw Lot. Maar ze was niet gehoorzaam aan God. Maar negeerde Gods bevel. Is hetzelfde zoals de Heer zegt. Je mag je eigen samenkomsten niet verzuimen. Zijn sommigen die ongehoorzaam zijn. En het bevel van God gewoon negeren. Maar denk aan mevrouw Lot. Want zij werd een zoutpilaar. Zij ging verloren. Alhoewel zij met een rechtvaardige man getrouwd was. En op grond daarvan was zij ook geheiligd. Was zij gerechtvaardigd. Oké? De ongelovige, zegt de apostel, is geheiligd. In zijn gelovige vrouw. Ja. Oké. Anders zou het een belemmering zijn voor die gelovige vrouw om te bidden. Maar er moet eenheid zijn. Als je wilt bidden. Dank u Jezus. Maar het is een hele uitleg. Maar goed, komt een keertje. Het hart van deze vrouw. Ze vertrouwt Sodom. Was nog steeds in Sodom. Ga je voorstellen. Haar schoonzonen waren achtergebleven. Haar vriendinnen waren achtergebleven. Dus haar hart was nog steeds daar. Oké?
Haar dokters gingen mee. Die werden meegesleurd door die engelen. Maar haar schoonzonen waren daar. Enzovoort. Dus haar hart was nog steeds in Sodom. Oké? Ze wilde geen keuze maken. En ze moest een keuze maken. Tussen teruggaan naar Sodom of kiezen voor het leven. Ze keek niet vooruit. Of half om half. Een beetje vooruit, een beetje achteruit. Ja, van die mensen. Ik ben bekeerd hoor. Maar ik kijk af en toe naar achter. Ik kijk af en toe naar mijn oude dingen. Oh Heer, hoe kon ik zo dom zijn dat gedaan te hebben? Terwijl de Heer zei, ik heb je vergeven man. Heb je vergeven? Ik denk er niet meer aan. Ik werp het weg. Zover het oosten van het westen is. Ik denk er nooit meer aan. En jij? Ben halfslachtig? Wij? Soms ik ook. We zijn halfslachtig. En we lopen vooruit. Oh, af en toe kijken we terug. Oh, had ik maar. Hij zei, nee. Loop vooruit. Kijk niet om. Zie op Jezus. Zie op wat God met je heeft. Het oude is voorbij. Het nieuwe is gekomen. Hij heeft het oude vergeven. Is toch geweldig? Kinderen God, is dat niet geweldig, kinderen God? Dan geef een applaus aan de Heer. Dank u, Jezus. Dank u, Heer. Wij prijzen uw naam. Dank u, Jezus. Ze geloofden niet in de verwoesting van die stad. Zoveel pracht, zoveel praal. Dus keek ze om of het werkelijk zou gebeuren. En dat gebeurt in deze tijd. Met heel veel gelovigen. En je komt niet vooruit. Als ik naar voren loop, kijk vooruit. Af en toe kijk ik terug. Oh ja. Hoe ver kom ik dan? Ik loop vooruit. Oh ja, weer vooruit. Ik heb weer een preek gehoord, ga weer vooruit. Oh ja, nee, maar die zuster die me vertelt hoe slecht ik was vroeger. Dus ik ga terug. Je komt niet vooruit. Dus mensen, laat je niet leiden door mensen, wat mensen van je denken. Laat je leiden wat God van je denkt. Amen. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Prijs uw naam. Oké. Waarom wil God niet dat we moeten omkijken? Want een negatieve verleden kan onze toekomst verwoesten. Je komt niet vooruit. Heb ik net uitgebeeld. Het kan je toekomst verwoesten, vernietigen. Het verleden kan je belemmeren om vooruit te gaan. Zelfs het positieve verleden kan je belemmeren om vooruit te gaan. Als je deze gaat denken, God heeft mij toen gezegend. Dan heb je dan tijd om te denken, God gaat mij nu ook zegenen. Zelfs dat kan je belemmeren. Oké? Mensen zijn mensen. Ik haal aan dat ze part-time in dienst van de duivel zijn soms. Zelfs als ze in de kerk komen elke week. Ze kunnen je pijnigen. Door op je verleden te wijzen, kunnen ze je pijnigen. Oké? Sommigen denken dat Satan je met rust laat als je bekeerd bent. Nee, hij wil je toch in dienst houden. Hij is niet blij dat je ontslag genomen hebt. Dat je bij anderen in dienst bent, gaan bij Jezus bent gaan dienen. In dienst bij Jezus. Hij gaat alles doen om je vast te houden. Hij gaat je salarisverhoging geven. Dat je kan blijven bij hem. Hij gaat je mooie taken in de kerk geven. Dat je bij hem kan blijven. Part-time. Oké?